Goedenavond, het is zaterdag 23 april en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Met een recordaantal van 750 deelnemers aan de individuele marathon ging de 12e editie van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen van start in Hulst. 2 jaar werd het evenement niet gehouden vanwege corona, vandaag weer wel. Van Hulst naar Terneuzen met een oostenwind in de rug onder goede loopomstandigheden. En deze 4 lopers komen direct naar de start aan de leiding. Dat zijn van achter naar voren Jeroen Kramer uit Zaandam, Huub van Noorden uit Serapskerken, Maarten van Zetten uit Zoetermeer, de winnaar in 2019, en vooraan Leendert van der Lucht uit Alblasserdam. Huub van Noorden lost als eerste en daarna valt ook Kramer weg uit de kopgroep. En na 25 kilometer wedstrijd loopt Van Zetten weg bij Van der Lucht in het bos van Axel. Van Zetten bouwt vervolgens een grote voorsprong op en verbetert het parcoursrecord van Sebastian Sletterer uit Middelburg met 27 seconden. De nieuwe recordtijd is nu 2:24:48. Ja, fantastisch. Vooraf echt wel voor getekend. Ik had gehoopt dat ik nog langer met Leendert kon lopen. Dat gunde ik hem echt wel. Maar toch een beetje pech de week voorafgaand. Dus ik was wel heel blij dat hij gewoon kon starten. Anders was ik hiertoe ook niet in staat geweest. Dus ik ben hem ook zeker veel dankbaar. Sander Dont uit Sint-Jansteen is op de 5e plaats de beste Zeeuw. Ja, die betekent wel veel. De eerste Zeeuws-Vlaming was een paar jaar geleden al heel veel voor mij. En nu ja, eerste Zeeuw, dat is toch wel, zeker als je kijkt wie er allemaal aan de start stonden. Ja, dat had ik van tevoren niet verwacht. Nienke Kluft uit Castricum wint de wedstrijd bij de vrouwen in 3 uur 8 minuten en 27 seconden. Leonie Ton uit Wissekerken wordt tweede op ruim 2,5 minuut van Kluft. In een voormalig restaurant aan de Zwaanweg in Koudekerke is vrijdagavond brand uitgebroken. De brand was aanvankelijk moeilijk onder controle te krijgen. Uiteindelijk werd de brandhaard in de nok van het pand gelokaliseerd. Om dat moeilijke punt goed te blussen was veel sloopwerk nodig. Het voormalige pand van de Wok van Walcheren werd verbouwd. In mei zouden de deuren opengaan van het nieuwe restaurant Tuur. We gaan hier nu naar rechts. Wie in Zeeland rijexamen wil doen, moet dus de 3 en 4 maanden wachten. Door corona is er een hoog ziekteverzuim onder examinatoren van het CBR. Dit heeft als gevolg dat leerlingen die al klaar zijn voor een examen extra rijlessen moeten nemen om hun kennis op niveau te houden. Een beetje weggegooid geld, en dat eigenlijk wel jammer is. Maar je hebt geen keuze, je moet. Want hier in Zeeland heb je gewoon je autorijbewijs nodig. Het is niet altijd even simpel om het de leerlingen duidelijk te maken dat het toch belangrijk is om lessen te blijven volgen. Want we kennen natuurlijk niet iedereen zijn portemonnee. Tot nu toe heb ik al een rekening gehad van €900 en daar komen natuurlijk de nieuwe lessen nog bij. En dat is al een redelijk bedrag voor mij, gelijk 18 jaar. En ik werk eigenlijk ook maar gewoon als serveerster. Ik moet ook gewoon zelf mijn dingen kunnen betalen. Ik kan niet altijd alles vragen aan papa en mama. Het zoeken en aannemen van nieuwe examinatoren verloopt stroef, maar volgens Esther is er een andere tijdelijke oplossing. Misschien oud-instructeurs verder opleiden tot tijdelijke examinators en die dan in streken zetten waar ze niet de rijlessen hebben afgelegd, zeg maar. En tot er een oplossing is, heeft Zosja ook nog wel een advies. Ik zou het eigenlijk allemaal zo snel mogelijk doen dan je kan. Om toch te regelen dat je zo snel mogelijk je examen kan doen en je lessen kan inplannen. Want het duurt allemaal zo lang, je moet het niet onderschatten. Nee. Steden als Valencia, Kopenhagen en Rome gingen Zeeland al voor. Maar nu is er ook een reisgids, Time to Momo, over onze provincie. Geschreven door 2 zussen uit Capelle die het eerste exemplaar officieel overhandigd krijgen. Onwijs roze. Onwijs roze zelfs. Ja, een zussenproject. En ineens ligt er een boek voor je neus. En mensen kopen je boeken, je krijgt complimenten. Het is nog best wel een beetje onwerkelijk. De zussen schrijven op hun website Grols op Zeeland al over Zeeuwse pareltjes. En zo kwamen ze op de radar van de uitgeverij. Alle reisgidsen worden namelijk geschreven door lokale auteurs. Het is wel eens in ons hoofd opgekomen, maar ja, uiteindelijk, je brengt niet zomaar een boek uit. Dus dat we werden gevraagd, het antwoord was niet moeilijk. En, gelijk ja gezegd. Precies. En ondanks dat de dames Zeeland goed kennen, verrasten verschillende plekken toch ook hen nog. Wij komen uit Zuid-Beveland en Zeeuws-Vlaanderen, daar kom je bijna niet. Wij kwamen daar niet veel. En nu kwamen we ook niet veel. En nu wel. Nu zijn we om. Ja, nu zijn we helemaal om. Ja. Voor het boek krosten ze maandenlang ieder weekend de provincie door. En beu zijn ze elkaar zeker nog niet geworden. Nee, ja, een maand pauze gehad. Ja. Nee, nog steeds leuk. Ja.
Een wandeltocht langs boomgaarden met kersen, appels en peren. En dat is dus genieten van het voorjaar en de verschillende soorten bloesem in en rondom Capelle. Ja, het is gelukkig dat het weer een keer door kan gaan. Een paar weken terug hebben we geprobeerd een fietstocht te doen. Vooral de perenbloei was toen echt volop. Maar wegens een weersomstandigheden is dat niet door kunnen gaan. Dus we zijn nog hartstikke blij dat het toch weer een keer van de grond afkomt. Ik kom op plaatsen waar het normaal gesproken niet mag komen. Het is allemaal privéterrein natuurlijk. Maar wij hebben een speciaal toestemming van de fruittelers om door die boomgaarden te lopen. Dus het is wel uniek. Zo'n 50 wandelaars deden mee met de afstand van 7 of 14 kilometer. We lopen de 14 kilometer. Zo, lekker pittig meteen. Ja, we gingen er gelijk goed voor. Hè? Als je het doet, moet je het goed doen. En ik kom uit de buurt van Rotterdam. Ik moet hier helemaal naartoe komen rijden. Dus dan ga ik niet voor 7 kilometer dat doen. Ja, ik vind het schitterend. We genieten enorm ervan. Het is mooi weer en mensen zijn vriendelijk. En ja, dit gaan we zeker vaker doen. Ja. En hoe staan de bloesems erbij? De bloesems, ik ben nu vooral door perenboomgaarden gelopen en de bloesems waren wel een eind weg. Maar het was wel leuk om te zien dat je dan die kleine peertjes eruit ziet komen. Het was een zonnige zaterdag vandaag met temperaturen rond 18 à 19 graden. Er stond wel een behoorlijk krachtige oostenwind. Windkracht 5 en bij vlagen was de wind krachtig. Vanavond en vannacht houden we ook brede opklaringen en het koelt af tot rond 10 graden bij een matige tot vrij krachtige noordoostenwind. En ook morgen is er veel zonneschijn, afgewisseld door soms wat bewolking. En de middagtemperaturen liggen opnieuw rond 18 graden. Het blijft overwegend droog. Komende week gaan daar nog een paar graden vanaf. Van die temperatuur zullen we gaan zien dat de temperaturen gaan zakken naar 12 à 13 graden. We kunnen op maandag een paar buien verwachten, maar de rest van de week verloopt overwegend droog, maar dus wel aan de frisse kant. En tot zover en graag tot zo bij Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.